Een kwartier voor achten hinnen van de morgen ontstiet de brand hier achter mij aan de Bijetstraat in Holwert. De brandwacht kwam rap te plak, maar kon net voorkomen dat de brand 2 huizen onbewoonbaar maken. Nou ja, in ieder geval is de brand overgeslagen naar naar de hoekwoning. Zeg maar. Dus er zijn 2 woningen echt niet bewoonbaar meer. Een derde woning heeft schade en de andere woningen zijn behouden gebleven. Omwonenden zeggen het vuur achter de woning ontstaan, vermoedelijk toch een omvallen vuurkorf. Er is mogelijk asbest vrijgekomen bij de brand. Het gaat dan om een klein gedeelte achter de woningen. Daarom is er een steeg afgezet, zodat mensen daar niet kunnen komen. Een specialiseerde bedrijf zal onderzoek doen naar de vermoedelijke asbestdeeltjes. Voor de bewoners van de troffen wente is intussen onderdak voor. Nou ja, de mensen zijn dan natuurlijk wel aangeslagen. Salvage is hier om te helpen met de afhandeling van de schade. En de gemeente is hier om de bewoners ook te helpen. De brandwachtkorpsen van Ternat, Verwet en Dokkum hebben uiteindelijk het vuur bestrijden kunnen. Om 10 uur heen wie de brand onder controle. En kon het zijn brandmeester worden. De rekken nimmen verwoenen.